vindt u het geen slechte gewoonte van andere mannen hun vrouwen, dat bij sommige gelegenheden een man, waar zijn vrouw bij is in een groot gezelschap, eens een leuk verhaal wil vertellen. Dat hij net wil beginnen aan een sterk detail en dat zijn vrouw hem in de rede valt. Hij zegt, maar zo was het niet. En dan het verhaal sneller doorvertelt en een veel minder sterk verhaal maakt dan hij zich had voorgesteld. Zodat er van de hele affaire niets terecht komt. Vindt u niet dat een vrouw in zo'n geval hoort te zwijgen? Het is wel waar dat een verhaal pas interessant wordt als de verteller gaat liegen. Zodra en vanaf het moment dat hij van de werkelijke gebeurtenissen afwijkt, wordt hij boeiend, omdat we dan te maken hebben met een creatie. En alles wat de moeite waard is, ontstaat in de menselijke geest. U moet daarom nooit met een filmster trouwen, omdat je er niets moois meer bij kunt maken. Het is er al, begrijpt u? Je moet trouwen met een vrouw die ruimte laat voor de verbeelding. En een man vindt dan ook een vrouw mooi, niet zozeer omdat ze mooi is, maar omdat hij haar mooi gemaakt heeft. En omgekeerd doet een vrouw dat bij een man ook, al is dat veel moeilijker. Ik wil even een klein verhaaltje vertellen, wat dit illustreert. Het is een sprookje van een man die in zijn dorp 's avonds aan de dorpelingen verhalen vertelde. Die verhalen waren helemaal niet waar. En daarom waren ze zo verrukkelijk. En hij vertelde dan bijvoorbeeld dat hij een blauwe draak had ontmoet. Toen zei hij, dan wandelde ik nog een eindje door en toen zag ik een zilveren zeemeermin. En toen ging ik weer een bochtje om. En wat kwam ik daar tegen? Een witte olifant. Nou, de dorpelingen waren helemaal ademloos. En die man had ook zelf een rood hoofd van vliegen. En iedereen was verrukt. Op een avond ging die man wandelen, alleen, voordat hij zou gaan vertellen. Hij had nog een kwartiertje de tijd. En wat kwam die tegen? Een blauwe draak. En hij ging weer een hoekje om en toen kwam hij tegen een zilveren zeemeermin. En tenslotte zag hij een echte witte olifant. Toen kwam hij in het dorp terug. En toen vroegen ze hem, wat heb je nu gezien? En toen zei hij, vandaag heb ik niets gezien.